Here we are again. Can we give a hand to all the Hier people zijn who we watch opnieuw. online? Kunnen we een applaus let them geven hear aan alle that, mensen die that online you naar are ons here. meekijken? It's great to have you all. Welcome everybody who watches the podcast. Welkom It's iedereen great die de podcast to bekijkt. have you around. Het is fijn om It's jullie the hier te third hebben. part of our covenant Dit is series het derde deel van onze verbondserie. of covenant. Onze serie over het verbond. And I know that it's a weird word to some of En ik you. weet dat dat een heel raar woord is We voor are not sommigen van used to jullie. that word We zijn anymore. daar niet meer aan gewend aan dat And woord. we don't know what it En means. we begrijpen de betekenis But we eigenlijk need to van. understand We what moeten covenant begrijpen stands waar for. dat een verbond voor staat. Because our faith, Want ons geloof, our God, onze God, is all about dat covenant. gaat alleen maar over het verbond. And if you haven't been here the last 2 weeks, En als je please hier check de out the laatste 2 last weken 2 niet bent geweest, kijk podcasts. alsjeblieft naar de laatste 2 podcasts. Because this is really DNA, important, essential Dit is stuff. echt DNA, belangrijk, essentieel voor You know, ons. we live in a time where words they are not valuable Wij anymore. leven in een tijd waar een woord niet meer zo betrouwbaar of kostbaar of The word of geacht a wordt. person very often is not worth a lot anymore. En als iemand zijn woord geeft, betekent dat vaak niet veel meer. It has to do with our language. Dat heeft te maken met onze taal. That on the internet, we exaggerate. Op het internet overdrijven we alles enorm. I mean, every little kitchen party is Elk like klein keukenfeestje is plots this mind-blowing een event. prachtig This evenement. super experience that will Helemaal- change your life. Helemaal prachtig we en get gaat out heel all je these leven veranderen. super En words al deze overdrijvende for superlatieven, something that is rather common. die komen voor iets wat And eigenlijk that gewoon leads to the vrij normaal fact is. that for the really great stuff, we don't have words En anymore. dat leidt ertoe dat voor de hele grote belangrijke dingen dat wij Somebody- geen woorden meer hebben om ons uit te Somebody drukken. once said, it was a few years ago, Een paar jaar geleden zei iemand there was a war and toen er terrible een things oorlog was en happened er there. gebeurden verschrikkelijke dingen daar. And the people suffered and were De tortured. And mensen zagen af en werden this gemarteld. one moderator on the television, he said Er it was like één iemand this. op de televisie en die zei, All the words that we have alle woorden die wij hebben, that could describe what goes on there, die kunnen beschrijven wat daar aan de hand is. we have already used up for trivial situations. Die hebben wij al opgebruikt voor triviale situaties. And I thought he has a point. En ik dacht, wauw, hij heeft een sterk punt daar. Words lose their power when Woorden verliezen hun we don't kracht use them properly als wij ze anymore. niet meer in hun juiste context gebruiken. You know, the word of a person is also not that much worth anymore. En het woord, als iemand zijn woord geeft, dat is ook niet meer zoveel waard voor ons. You know, everybody knows this one friend or one family member maybe Iedereen even. kent wel die vriend of dat familielid. They say there's one in every family, Ze right? zeggen dat er eentje zit in elke familie, toch? If you can't think of anybody in En your als je family, er aan niemand in de familie kan denken die zo is, chances are you are that dan is de person. kans dat jij het zelf bent. So yeah, this person said, "Hey, can you lend me 50 En die euros? persoon zegt, hey, kun je mij alsjeblieft 50 I euro give it lenen? back to you Ik next week. geef I het, geef het promise." volgende week aan je terug, ik beloof You het. know this will never happen. Maar je weet right? dat dat It's nooit like, gaat gebeuren. no. Toch? And then I have a job, and then I'll dan make heb ik een- money, and then I will buy you En this dan heb new ik een job en dan car. heb ik geld en dan No, koop ik these een people prachtige who like auto. on a long day, they like promise everything Van to die mensen everybody die- all the time, Op een hele lange dag alles aan iedereen beloven de hele tijd. and everybody knows En iedereen weet, that's nonsense. dat is onzin. It will never happen. Dat gaat nooit gebeuren. A word doesn't mean much Een anymore. woord geven, dat betekent niet veel meer. But to understand covenant, we need to understand what a word was meant to be. Maar om verbond te begrijpen, moeten wij weten wat het betekende vroeger om No, een I woord te want to geven. run you through 2 short take-homes, En ik wil u 2 korte meenemers geven. and then I want to talk about the real En essence dan wil of ik over de today. echte, essentiële boodschap van vandaag Very spreken. shortly, I Heel don't want to kort. bother you, Ik wil u daar niet te hard mee but to laten vallen. understand covenant, we Maar have om to go verbond te back begrijpen, dan moeten wij to the teruggaan cultural naar de context where it culturele comes from, context waar dat vandaan komt. and this is biblical En times. dat is in de Bijbelse tijd. And back in the days, there was no police, En vroeger was er dus geen politie. there was no fire Er people, was geen brandweer. there was nobody you could call Er because was there was niemand no die cell jij phone kunt anyway. bellen, want er was zelfs geen So gsm. you have your family, Dus je hebt daar uw familie, you have your je tribe, hebt uw stam. you are responsible for Je your bent tribe, verantwoordelijk voor uw stam. and you get attacked. En jij wordt aangevallen. What do? Wat doe je? The only chance that you have De enige kans die jij hebt, is that you have a friend, a neighbor, is dat je een vriend of een buurman hebt who gave you his word, die u zijn woord heeft that gegeven. when that happens, Dat he wanneer will dat come zou and help you gebeuren, dat out. hij gaat komen om aan uw kant te All you staan. have is this word. Alles wat dat jij hebt om op te staan is dat So woord van die man. you would not
step into this kind of covenant Jij zou lightly niet licht in zo'n soort verbond stappen. because you are bound to this word. Want je bent gebonden aan dat woord. Let me give you an example. It's Laat mij je een Genesis voorbeeld geven. 14. Genesis 14. That's the first De take. eerste Sorry, we do meenemer this is, first. in een verbond geven wij alles aan de andere. In a covenant we offer all to the other. Let me explain this. Laat mij u dit uitleggen. Een vluchteling vertelde dit aan Abraham de Hebreeër, die woonde bij de eikenbossen van de Amoriet Mamre. Mamre's broers Eskol en Aner waren bondgenoten van Abraham. So it says, second one, please. Sorry. Het enige dat ik kan aannemen is wat mijn mannen hebben gegeten, maar mijn bondgenoten Aner, Eskol en Mamre kunt u wel een deel geven van de buit. All right, that's the story. A man who had escaped came, reported to Abraham the Hebrew. The story is this. Abraham's nephew Lot, Het verhaal is dit. Dus Abrahams neef Lot, he got captured die werd gevangen genomen as he was in Sodom. toen hij in Sodom was. So the story is that 5 kings allied together En 5 koningen die waren samen een and they came bondgenootschap aan het against sluiten another 4 kings who tegen allied een andere 4 together. koningen die samen... And in this samen- war, en er was daar een oorlog. Lot, the nephew of Abraham, got captured. En in het midden van die oorlog werd Lot gevangen genomen. And Abraham, somebody who escaped the battle, tells Abraham, En iemand die aan dat gevecht ontsnapt was, Your die kwam naar family Abraham en die member zei, uw familie is in lid, trouble. die zit in problemen. That's like the framework Dat here. is het kader. Now Abraham was living near the great trees of Mamre, the Amorite, a brother of Eshcol and Aner, all of whom were allied with Abraham. This is important. En dit is belangrijk. Abraham had Abraham allies. had bondgenoten. He had a covenant with Hij these had een people, verbond met die mensen. like a war covenant, Een oorlogsverbond. an agreement. Een overeenkomst. And this agreement would say, Deze overeenkomst die zei, whenever you are in trouble, wanneer dat jij ook maar in de problemen bent, I come to help ik you. kom om u te helpen. If they attack you, Als zij u aanvallen, I will come dan and help kom ik you en dan kom ik bij u staan. with everything Met that I alles wat ik have, heb, with all my resources. met alles wat ik heb. This was a covenant. En dat was een verbond. There was think about this. Your neighbor daarover gets na. attacked Uw buurman wordt and he aangevallen calls for help. en hij roept om hulp. And if you have a covenant with this En als person, jij een verbond hebt met die persoon, you cannot say I'm not coming dan kun je niet zeggen, kom niet. because I'm not attacked. Want ik word niet As aangevallen. long as I'm fine, Zolang het met mij oké There's no is, need dan for me to moet help ik you toch out. niet naar u komen om u a te helpen. covenant would just promise Nee, this een very verbond thing. belooft juist dat ding. Whenever you are in Wanneer trouble, dat jij ook maar in problemen I will zit, come with dan everything kom ik that I met alles have, wat ik heb. risking it all. Dan riskeer ik mijn I might leven, lose my alles. man. Misschien verlies ik I mijn might mannen, lose my ground. mijn grond, I might lose my city, mijn stad, my house. mijn huis. But if you are in Maar trouble, als jij in de problemen I'm zit, coming with dan kom ik everything I met alles have wat ik to heb help you om u out. te helpen. There was a En covenant. dat was een verbond. We see that in the end, the king of Sodom was very pleased En that op they het einde zien came, we dat de koning van Sodom heel blij was dat because ze kwamen. Abraham went with Want those guys Abraham die to get kwam Lot met die back. mensen om Lot terug te winnen. And the king said, "Hey, this is awesome. I have my city back. I'll give you a lot of money." En de koning zei, dit is geweldig, ik heb mijn stad And terug, ik heb een Abraham heleboel said, "I will not geld. accept anything, but the men who were with me, my allies, they can have their share." So this is important. Dus dit is heel This belangrijk. was not family to Dit was Abraham. geen familie voor Abraham. He just had a covenant. Nee, hij had gewoon een verbond met hun. So you would not step into a covenant lightly, Je zou nooit licht in een verbond stappen. because it can cost you Want dat kan everything. u alles kosten. Because if this person calls for Want help, als deze persoon u om You hulp must vraagt, go. je moet gaan. you must Je help. moet You gaan. cannot hold Je anything kunt back. niks terughouden. And you send your whole En je gaat troops. uw alle all troepen of your sturen, alle resources. mannen, alles wat dat je hebt. This is what you En promised. dat is wat dat je belooft. This is what you Dat promised. is wat je belooft. Just we need to understand this. We moeten dat begrijpen. The next take home is this. De volgende meenemer is dit. Je bent met heel jouw bestaan gebonden aan een verbond. You are bound to a covenant by your entire existence. And this is also something that we don't know En anymore. dat is ook iets wat wij niet meer begrijpen. If you would have a covenant Als jij een verbond hebt and your ally cries for help en uw bondgenoot die roept om and hulp you let him down en jij laat hem and you break stikken your word, en jij breekt uw woord, you were dead already. dan zet jij ten dode You as a opgeschreven. person, you were worth nothing Jij als een anymore. persoon bent niks meer waard. You had no honor, Je hebt geen eer meer no over, reputation. geen reputatie. Nobody would take you Niemand serious. zou je nooit meer serieus nemen. Basically, you cease to exist. Eigenlijk, je houdt gewoon op met te bestaan voor de This is what it mensen. meant back Dat is wat het then. betekende toen.
This is, I mean, maybe you know this scene in Braveheart, this Misschien movie ken je like die back in scène the in 90s. Braveheart, oude film. Where this guy is about to die Dat and die they say man if you op punt staat om te would sterven en als ze zeggen, if als you je nu would just gewoon deny all the gewoon things zou that you fight ontkennen for, alles wat jij voor we would let you gevochten, live. dan zouden wij u laten leven. We wouldn't torture you. We zouden u niet martelen. And his answer was this: En zijn antwoord was dit. if I would do that, Als ik dat zou doen, then everything that I stand for, dan alles waar ik voor sta, everything that I live for, alles waar ik voor leef, everything that is dear to me, alles wat dat lief is, wat mij would be lief is, dead dat already. zou nu al ten dode opgeschreven I zijn. will not deny. Ik ga dat nooit ontkennen. And he died for it. En hij is ervoor gestorven. This sense of honor, if you give your word, you need to stick to it. En dat gevoel van eer van als ik mijn woord geef, dan moet ik Knowing daarvoor this gaan. makes it very mind-blowing to Als see je- what we read in the next chapter. En als je in die context kijkt, dan maakt het dat echt Nou, dus- ongelooflijk dus- zot om te kijken wat we in het volgende hoofdstuk This gaan whole zien. Abraham thing happened in Genesis chapter 14. Chapter 15 is the Genesis next 14 chapter. gebeurt heel dit verhaal. 15 zien we dit. And there we see that God himself makes a Dat covenant God with Abraham. zelf een verbond sluit met Please Abraham. let's read it. Toen de zon onder was en het donker begon te worden, zag Abraham een rokende vuurpot en een vlammende fakkel tussen de helften van de dode dieren doorgaan. Die dag sloot de Heere een verbond met Abraham en zei, ik zal dit land aan uw nakomeling geven. What we know right now, Wat dat wij nu weten, imagine this. stel u dat voor. When the sun has set, the darkness has fallen, a smoking firepot with a blazing torch appeared and passed between the pieces. On that day the Lord made a covenant with Abraham and said, to your descendants I give this land, etc., etc. So the whole story is this. Het hele verhaal is dit. God shows up and he tells God komt Abraham, en hij zegt tegen Abraham, I give you a promise. ik geef u een belofte. I give you a Ik word. geef u een woord. And Abraham says, I believe it, En Abraham zegt, ik geloof but het. how can I know Maar it will hoe happen? kan ik weten dat dat gaat gebeuren? And God says, okay, En God zegt, oké, and let's make a covenant. laten we een verbond And sluiten. in that moment, God steps out En op dat moment stapt God that naar if this voren would not happen, en zegt, als dit niet if zou I am not gebeuren, strong als enough ik to niet make sterk this genoeg work, ben om dit waar te maken, then I would cease to dan exist. zou ik ophouden te Then my bestaan. name would not be worth Dan anything is mijn anymore. naam niks meer I waard. put in it my whole honor, Ik my whole stop daar mijn glory, hele eer, my mijn whole glorie, identity, mijn hele to let you identiteit know in dat woord om u te laten weten. that heaven and earth will pass, but this De word hemel en de will aarde zullen happen. vergaan, maar dit wat ik heb gezegd zal That gebeuren. was the highest form of promise. Dat was de hoogste vorm van And God belofte. himself made it with God Abraham zelf heeft dat gemaakt met Abraham. to show what it Om hem te laten means. zien wat dat A betekent. covenant says, even if it costs me all I Een have, verbond zegt, zelfs als mij alles kost wat ik heb, even my life, zelfs mijn leven, I will never stop fighting for nooit ga ik stoppen met voor u te vechten. you. And I will make happen what I En promised you ik ga het laten gebeuren wat ik aan u heb with beloofd. all that is in Met me. alles wat er in mij is. This is what God Dat promised is to wat God Abraham. Abraham beloofde. These are the two take-homes about Dat zijn de twee covenant. meenemers over het verbond. A marriage is a covenant. Een huwelijk is een verbond. Jesus has a covenant Jezus with heeft us. een verbond met ons. I mean, think about this, the applications daarover. of that. Wat dat daar The allemaal moment that I meespeelt. said yes to Op het moment Hadassah, dat ik ja zei my tegen wife, Hasse, mijn vrouw, I said everything that I zei have, ik alles wat ik heb. everything that belongs to Alles me, wat van mij is. also my faults and failures. Ook mijn fouten en mijn falen. It's all yours now. Allemaal van u. Geluk. And the other way around. En ook de andere manier. No, we just give everything to each Wij other. geven alles aan elkaar. That's why we have one bank Dat account. is waarom dat we één bankrekening We hebben. have no what they call huwelijkscontract, Geen marriage huwelijkscontract. contract. Because we said yes. Want wij hebben ja gezegd. I gave my word Ik to gaf this mijn woman. woord aan deze vrouw. And this is not bound to the fact if she makes me En dat happy. is niet gebonden aan het feit dat ze mij wel of niet gelukkig She maakt. always does what I Dat want. zij altijd doet wat ik wil. Believe me, she doesn't. Geloof mij, dat is niet zo. Sometimes. Soms. But I also do not do what you Maar ik want, doe ook honey. niet Is that altijd wat right? jij Come on, wilt, schat. Ik amen. weet het. Het is zo. But our yes is not bound Maar to that. onze ja is daar niet aan gebonden. Hangt daar niet vanaf. We gave each other this Wij hebben word. elkaar ons woord gegeven. So whatever happens Dus wat er ook gebeurt, with all our bij existence, alles van ons bestaan, we want to stick to it. wij blijven daarmee. Wij blijven It's daarbij. worth something. Dat is iets waard voor ons. And no, but we also live on this planet. Maar wij leven ook op deze aarde. And
in a marriage, what I hear very often is this. En in een huwelijk, wat ik daar vaak over hoor, is dit. And I understand the En ik logic. snap dat, ik begrijp die logica. I would do my part if just Ik zal mijn deel doen als the other person would come a little bit towards die me. andere gewoon een beetje naar mij toestapt. No, it's this. We explained last time the difference between a contract and a En we covenant. hebben het vorige week gehad over het verschil tussen een contract en een verbond. That's a contract. Dat is een contract. I protect my rights. Ik bescherm mijn eigen rechten. I only go a step Ik ga forward alleen maar een stap vooruit if you do als jij too. 2 If naar mij not, then I zet. have the right to Zo stay niet, here. dan heb ik het recht om hier te blijven. No, I did so many good things to you the last Ik years. heb zoveel goede dingen aan jou gegeven de afgelopen And you jaren. never did En je hebt anything nooit back. iets voor mij gedaan, So teruggedaan. if you would just do Als jij more, gewoon meer voor mij zou doen. then it's that game is going on. En dat spelletje dat zich afspeelt de hele Who tijd. gives more Wie to geeft er whom? meer aan wie? Who starts? Wie begint? Who is first? Wie gaat er eerst? And we need to understand that Wij this moeten is begrijpen dat dit contract. een contract is. And sometimes we act in our relationship with God like in a contract, En not soms like a in onze covenant. relatie met God dan behandelen wij dat als een contract dat we hebben en niet als een verbond. That God, if you give me everything I God, als want jij mij alles geeft wat ik wil, now, nu, then I might follow you. misschien volg ik u dan. That's a contract. Dat is een contract. It's not a covenant. Dat heeft niks te maken met Covenant een works verbond. different. Een verbond werkt helemaal anders. And we need to understand Wij this. moeten dat begrijpen. You know, last week I told you that Jesus has a covenant with us. Vorige week heb ik u verteld dat Jezus een verbond heeft met We ons. see it in Mark 14, We zien dat 23 in and Marcus 24. 14. Dit is mijn bloed dat voor vele mensen zal vloeien, zei hij. Het bezegelt het nieuwe verbond tussen God en de mens. It says, then he took a cup, and when he had given thanks, he gave it to them, and then they all drank from it. And he says, this is my blood of the covenant, which is poured out for many, he said to them. The relationship that we have with Jesus De relatie die wij hebben met Jezus, is a covenant. dat is een verbond. He offered it to us. Hij heeft het aan ons gegeven. He stepped into that Hij is covenant. daar ingestapt in dat And verbond. we have a choice En wij hebben een keuze if we want to step into this covenant too. of wij ook in dat verbond met hem Because you willen know, a stappen. covenant is Want always een based verbond on is agreement. altijd gemaakt op een Always overeenkomst. needs two. Heeft altijd 2 mensen nodig. So Jesus starts our relationship. I want to have a covenant with you, not a Dus Jezus contract. begint onze relatie, zegt ik wil een verbond met jou, geen contract. If you would make a contract Als we with een us, contract then maakt he met would say, ons, dan zou je zeggen, let's see if you are worth it. laten we eens kijken of u het waard bent. Let's see if you live a life up Laten to we eens my kijken of dat standards. jij een leven kunt leiden naar mijn standaard. Let's see if you can be a good Laten we eens person. kijken of dat jij een goed persoon kunt Let's zijn. see if you can pray a lot Zullen we eens kijken of dat jij and een be beetje nice kunt to bidden. people. Of dat jij leuk kunt And zijn naar if you mensen do toe. this, En als je dat doet, then I would die for you. dan zou ik wel voor u Then I do my sterven. part as Dan doe well. ik mijn deel van ons verbond. That's a contract. Dat is een contract. Jesus made a covenant. En Jezus heeft een verbond met ons I gesloten. told you last time Vorige keer that heb ik jou verteld Pastor Stowell Weems dat voorganger Stovall Weems had 1 year ago he had an encounter with 1 jaar Jesus. geleden echt een ontmoeting heeft gehad met Jezus. And in a way, strange ways, we are connected to this church. En op een vreemde manier zijn wij verbonden met die kerk. So we get some of what happens there. Dus wij krijgen een deel van wat daar gebeurt ook mee. And okay, this is weird. Oké, dit is vreemd. Well, last year at a Good Friday, Vorig jaar op Goede Vrijdag they had a communion in a church there in Florida. vieren zij het avondmaal in een kerk in They have a Florida. few more people. Ze hebben een beetje meer mensen They dan have ons. a campus with Een 5,000 campus met people. 5000 mensen. And they have several En die hebben services. verschillende They diensten. have several En campuses. verschillende campussen ook They nog have eens. campuses in Paris and in Campussen in Zimbabwe Parijs, and Zimbabwe. several campuses in Florida in the In United Florida ook een States. paar. It's a mega church. Dat is echt een megakerk. However, Maar they had communion. zij hadden avondmaal. And in this part, when he took the bread, En op het deel waar dat ze het brood and namen. this is captured on camera. En dat is allemaal opgenomen. He claims Hij beweert in that moment that he dat op dat had moment dat an hij encounter with echt Jesus. een ontmoeting had met Jezus. And that he said that he felt the presence of Jesus Dus standing next to hij him. voelde de aanwezigheid van Jezus naast hem staan. He was speaking things in En Hebrew hij sprak dingen in het that Hebreeuws he could not dat hij niet understand. kon begrijpen. And he was so in awe En hij was zo of this overweldigd encounter. van die By the way, ontmoeting. from this day on, they changed everything there En in vanaf this die church. dag hebben ze trouwens alles veranderd Nothing in is de the kerk. Er is same niks anymore. meer hetzelfde gebleven. And a revival broke En out. daar is echt They mega have people opwekking coming, gekomen. flocking Ze to hebben this mensen church, die daar giving their life naartoe to komen, Jesus from that day on. die hun leven naar Jezus geven Something vanaf is die dag. going Er is on daar over echt there. iets aan Okay? de gang. He said, as he had this bread, Zij zodra dat hij dat brood had. that's a weird part.
Nu komt het vreemde Suddenly he stuk. knew the moment that he eats it, Op het moment dat hij dat at, wist hij he would accept this covenant. dat hij dat verbond zou And it would be accepteren. the sign for Jesus. Dat het voor Jezus het teken zou Say, zijn. the moment that you eat from Het it, moment dat je daarvan eet, I will go and die for you. dan zal ik voor u gaan, dan zal ik voor u sterven. The moment that you eat it, Het moment dat jij dat stukje brood Jesus eet, just goes on gaat Jezus and he dies for you. en hij sterft voor u. And I know, I mean, you say, but this happened 2000 Ik years weet, ja, maar ago. dat is 2000 jaar Jesus geleden died gebeurd. already. Jezus is al gestorven. But this is how God En gives dit is hoe vision dat God sometimes. een visioen Time is geeft not soms. that Tijd, dat is niet important zo anymore. belangrijk meer op dat moment. It became personal. Dat werd iets heel persoonlijks. The moment that he steps onto this covenant, Het moment dat hij in dat verbond stapte, Jesus just goes gaat and gives Jezus his all en hij geeft for alles his wat hij sin. heeft This voor was zijn belang. so clear Dat to was him zo duidelijk plots voor hem. that Jesus doesn't hesitate. Dat Jezus niet twijfelt of That he aarzelt. doesn't say, Dat hij niet zegt, I mean, imagine this. stel u dat voor. The moment you take the Op bread, het moment dat jij dat brood neemt, Jesus went and you know he dies now ging for Jezus my en hij sterft op dat moment voor uw zonde. And you will say, Jesus, wait. Hij zegt, Jezus, Because wacht. you don't know. Jij weet het You don't niet. know what I'm going to Jij weet do. toch niet wat ik allemaal nog ga doen? You don't know if I will lay down my life for Jij you. weet niet eens of dat ik mijn leven voor u ga You don't neerleggen. know if I Jij would weet be a niet good of dat ik... person. Nou, You will allemaal zou know if opgeven. I would give up everything Jij for weet niet of you. dat ik alles zou opgeven voor You u. don't know if I would Jij give weet, my je life kent for mij helemaal you. niet op die manier. Of dat ik mijn leven zou geven. But Jesus says, Maar I don't Jezus care. zegt, maakt me niet uit. I have a covenant with Ik heb you. een verbond met jou. And I just give En it ik- all. Geef het allemaal. That's a covenant, Dat is een verbond. not a contract. Geen contract. Jesus Jezus gave it all heeft het allemaal gegeven. for us. Voor ons. Because he has a covenant. Want hij heeft een verbond. And his love is En outrageous zijn liefde is... and We kunnen radical. niet beschrijven. Dat is And radicaal. not bound to anything Dat that is you niet would do in gebonden aan return. eenders wat dat jij zou doen in antwoord daarop. He just goes and gives Hij it gaat all. en geeft het allemaal. Isn't that amazing? Is dat niet geweldig? No, the word says this. En het woord zegt dit. Zelfs als wij hem ontrouw zijn, blijft hij ons trouw. Want hij kan zich niet tegen zichzelf keren. It's a different translation. Please read it as Maar well. als wij niet trouw zijn aan hem, blijft hij toch trouw aan ons. Want hij kan niet ontrouw zijn aan zichzelf. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot disown himself. Why? He has a covenant with Waarom? you. Omdat hij een verbond heeft met jou. I would never leave you, never Ik ga je forsake nooit you. verlaten, u nooit in de That's steek the laten. word that I Dat is gave het you. woord dat ik u heb gegeven. And I will keep it. En ik ga het houden. This is what the Lord says. Dat is wat de Heer zegt. And it doesn't matter what you did in Het maakt return. niks uit wat dat jij It in doesn't antwoord matter daarop what hebt gedaan. Het happens maakt to niet you in uit wat return. dat er gebeurt met u. If we are unfaithful, he remains faithful, for he cannot deny who he is. I think that's powerful. Dat is zo krachtig. You know, there's a Jewish feast. It's called Yom Er is een Kippur. Joods feest en dat heet Yom Kippur. It's once a year. 1 keer per jaar. And in this festival, it says again something weird happened. Tijdens dat festival gebeurt er iets vreemds. There were 2 goats, Er waren 2 geiten. and one was sacrificed to Eentje was God, geofferd aan and God. the other they laid En hands het on. andere, daar legden ze hun handen op. And it said they transferred the Ze sin zeiden of dat all ze the people de zonde van alle mensen on this goat, overbrachten op die geit. and then they sent this goat En into dan the stuurden ze desert. die geit in de woestijn. Let's read first the Dutch version. De andere bok zal in leven worden gelaten en voor de Heere worden geplaatst. Hij zal als zondebok de woestijn worden ingestuurd. The other goat, the scapegoat, the sondebok, the scapegoat, chosen by Lord, be sent away, will be kept alive, standing before the Lord, when it is sent away to Azazel. This is something that the Dutch versions do not give us. En dit is iets wat de Nederlandse vertaling ons niet geeft. When it's sent away to Azazel in the wilderness, the people will be purified and made right with the Lord. So there are different theories about Er this. zijn daar verschillende What is this theorieën over Azazel? wat is die Azazel, waar het There are Engelse different theories vertaling over about spreekt. Er zijn that. verschillende theorieën over. But the most plausible thing is En de this: meest logische is dit. that Azazel was the name of an entity, a demon. Azazel was waarschijnlijk de naam van een demon. And this demon was believed to live in the desert, En die werd geloofd om in de woestijn te leven. outside the camp, Buiten het kamp. outside the city. Buiten de stad.
This is where the Dat is darkness waar has its de realm. duisternis zijn rijk heeft. And this was a symbol. En dit was eigenlijk een We symbool. put the sin on this goat Wij brengen onze zonde and we over op die send geit it en to we where it sturen hem belongs. naar waar het thuis hoort. Outside the camp. Buiten het kamp, Outside the city. buiten de stad. And this scapegoat, En deze zondebok, the goat didn't do anything wrong. die geit heeft niks fout gedaan. But this goat was the carrier to bring it outside. Maar deze geit was de Like boodschapper die het naar bringing buiten out the bracht. garbage Zoals dat je het vuilnis buiten to the zet, garbage place. naar het vuilnisbelt. It needed this goat. En zo hadden ze ook die geit nodig. The goat didn't do anything wrong. De geit had niks fout gedaan. And this is what Jesus did for En dat us. is wat Jezus ook deed voor ons. Daarom is ook Jezus buiten de stad een vreselijke dood gestorven om ons door zijn bloed voor God af te zonderen en onze zonden weg te doen. It's the same thing, you see that? Krak hetzelfde, zie je That's dat? why Jesus suffered and died outside the city gates. To make his people holy by means of his own blood. See, Jesus, the moment that we step into this covenant, Het moment dat wij in verbond stappen met Jezus, the moment that we bite into this het bread, moment dat wij bijten van dat the brood, moment that we agree to this het covenant, moment dat wij akkoord zijn met dat verbond, he takes our sin, walks out of the neemt hij camp onze to zonde. die. Hij wandelt uit het kamp om daar te sterven. He brings it away from us Hij brengt het weg van ons, so that we would be healed, zodat wij genezen zijn, so that we would be zodat free. wij vrij zijn. That's the meaning of that. Dat is de betekenis daarvan. Now the word of God says Het woord this. van God zegt ook dat wij hem lief hebben, komt doordat hij ons het eerst heeft lief gehad. We love each other because he loved us first. Jesus showed us the essence of a covenant. Jezus heeft ons de essentie van een verbond laten Not zien. about what you do, Het gaat er niet over wat dat jij it's doet. about what he Het is did. er over wat dat hij deed. And he took the risk Hij heeft het risico that you genomen would take an advantage out dat of jij it. daar uw voordeel uit zou doen If you en live in a dat marriage zou misbruiken. Als jij in een huwelijk leeft and you give it your all, en jij geeft dat u alles, you take the risk that the other jij person neemt is het not doing his risico part or dat die her andere part. persoon niet zijn of haar deel vervult. But a covenant is a covenant. Maar een verbond is een verbond. A yes is a yes. Een ja is een ja. I have a covenant with you. Ik heb een verbond met jou. I made up my mind. Ik heb mijn beslissing matter al what you gemaakt. give Maakt niet back. uit wat dat jij mij teruggeeft. I know what I'm Maar about ik to do. weet wat ik ga doen. Because that's my word. Dat is mijn woord. And Jesus En Jezus, says the same to you. hij doet hetzelfde voor jou. Whatever you did, Wat dat jij ook doet. however, what a good Christians you will become. Wat voor goede christen dat jij misschien ook wordt. I don't know, Dat weet ik niet. but I know one Maar thing. ik weet één ding. I give my all for you. Ik geef mijn alles voor u. I've made up my mind. Ik heb mijn beslissing al gemaakt. Nothing you can do Er is about niks wat this. dat je daaraan kunt veranderen. Word this says this. Laten we dan naar hem toe gaan, buiten de stad. En dezelfde schande dragen die hij gedragen heeft. Wij horen immers niet in deze wereld thuis. Wij kijken uit naar de toekomstige stad. So let us go out to him outside the camp and bear the disgrace he bore. For this world is not our permanent home. We are looking forward to a home yet to come. This is an encouragement to take up our cross En dit is een aanmoediging om ons kruis op te nemen. and just to love En om gewoon lief te and hebben. not to wait that we are loved back. En niet om te wachten op ons teruggeliefd worden. To respond to Jesus. Om te antwoorden aan Jezus. God, you gave your life for me. God, u hebt uw leven aan mij gegeven. I want to give my life Ik wil for mijn you. leven aan u geven. Everything I have, Alles wat ik heb. everything I am, Alles wat ik ben. everything that belongs to Alles me, wat van mij is. my reputation, Mijn reputatie, my money, mijn geld, my family, mijn my familie, house, mijn huis. here it is. Hier is het, God. Let us go outside the camp Laten we uit het kamp to gaan. meet him. Om because daar he ons te loved ontmoeten, us want first. Hij hield eerst van ons. And this is what struck me so about the Locklear family. En dat is wat mij zo heeft geraakt aan de They Locklear-familie. just go wherever the Die cloud gaan gewoon leads. waar dat de From wolk naartoe America to gaat. Belgium, from Van Belgium to Amerika naar China. België, van België naar China. Who knows where Wie they will weet end waar up dat die nog next. uiteindelijk gaan geraken. Why? Because they made this Waarom? decision. Omdat zij gewoon die beslissing There hebben is no gemaakt. fight. Okay, shall we Er is geen really? gevecht van, gaan But we we have dat nu such a echt doen, nice want we hebben nu zo'n house. fijn What huis. would be En the cost? wat gaat dat ons No, kosten? we passed that bridge. Nee, we zijn daar al lang voorbij. If the Lord calls for Als de Heer help, God roept om hulp, we answer. dan gaan wij. This is it. Dat is het. Because when we call for Want help, als wij om hulp He roepen, always shows up. Hij is er That's a altijd. Dan komt hij covenant. altijd. Dat is ons verbond. That's a covenant. En dat is een verbond.